Erik Fiscaal. Naar Verkuil, helemaal hier op links. Daar komt de voorzet van Verkuil. En Van den Berg naast de bal. En Balenga die scoort. Na 21 minuten in deze wedstrijd. Waarin Gent gedomineerd heeft. Maar dat was een steriel overwicht. Tot in deze 21ste minuut. De voorzet van Verkuil. Helemaal in het linkerhoekje. Erwin van den Berg naast de bal. Maar Arie Balenga... Die had de tijd om die bal in te schieten voorbij David Bell.